Aan boord. Cyril en de commissaris Sport. En de rest? Ah, heel goed. Jalice, Emma, Shivaira. Kane, de vraag is even hoe het gaat met de opgave. En om jullie te helpen heb ik in ieder geval het begin opgeschreven. Ik ben benieuwd of jullie daar al gekomen zijn. Dus in de detectiearm worden de velden gegeven door het veld E1. En het veld E1 is het veld dat terugkomt van de samplearm. En even kijken, je ziet daar op het scherm de eerste stuk van die uitdrukking staan. Laten we eens door die termen heen lopen. We zien daar de wortel uit R. R was de reflectiecoëfficiënt van het weefsel, als ik het goed heb. En hoe groot was die?0,01. 0,01, ja. En wat ik hier heb opgeschreven is dat de amplitude van het veld is evenredig met de wortel uit R. Is iemand die mij kan vertellen waarom dat de wortel uit R moet zijn? Waarom is dat 0,1 en niet 0,01? Dus we hebben hier het veld E1 staan. En het is gelijk aan de wortel uit R. En nou ja, hier een half en nog wat andere termen. Maar ik wil echt even weten, die eerste term hier. Waarom staat daar de wortel uit R? Waarom staat daar niet gewoon R? Waarom is dat veld dat terugkomt van dat weefsel? Of is het een spiegel? Met een reflectiecoëfficiënt van 0,01. Dat betekent dus dat 1% van de intensiteit komt terug. Waarom schrijf ik dan hier voor dat terugkerende veld de wortel uit R, oftewel 0,1? Hoe zou ik de intensiteit moeten uitrekenen als ik. Terugkomt van die spiegel. Als ik daar met een intensity van 1 op val, hoeveel wordt gereflecteerd in intensity door die spiegel? Dit leidt tot grote problemen bij jullie blijkbaar.
We kunnen in ieder geval naar de intensiteit kijken. Als we de intensiteit nemen, hoe is die intensiteit die we meten gerelateerd aan het veld dat we hebben? Nou, het optica, weten jullie nog dat de intensiteit wordt gegeven door een half maal C maal epsilon maal de amplitude van het veld in het kwadraat. Nou, die voorfactor, daar zullen we even later voor wat die is. Maar we zien hier dat de intensiteit evenredig is met de amplitude van het veld in het kwadraat. Als we de intensiteit laten reflecteren van de spiegel, die een reflectiecoëfficiënt hoofdletter R van 0,01 heeft. Wat is dan de gereflecteerde intensiteit van die spiegel? Hoe groot is die? Kun je dat nog een keer herhalen? Ja, in de opgave staat, als ik het goed heb, dat de reflectiviteit van de spiegel in de sample arm is R. En die R is 0,01. Dus als ik dan een intensiteit op die spiegel laat vallen, hoe groot gedeelte van die intensiteit wordt gereflecteerd door die spiegel? 1%. 1%. Dus dan is die gereflecteerde intensiteit is 0,01 maal de invallende intensiteit. Ja. Als je dan kijkt naar deze uitdrukking voor de intensiteit. De intensiteit is gelijk aan een half maal C maal epsilon. Laten we deze even weg. Dus de intensiteit is gelijk aan het veld in het kwadraat. Wat betekent dat nou voor de veldamplitude die gereflecteerd wordt door die spiegel met reflectiviteit R? En je weet dat de gereflecteerde... Dan toch? Viel weg. Ik zei, die wordt dan toch verzwakt. De amplitude die wordt is lager. Die wordt absoluut lager, maar hoeveel lager? Ja, als je het zou zeggen, zoals ik het nu zo simpel zeg, gewoon 1% blijft er over. Maar je gebruikt, je gebruikt daar een wortel van. Dus dan zou je zeggen, dan blijft er 10% over. Maar dat zou gek zijn. Ja, daarom stel ik die vraag ook. Omdat het tegen je intuïtie ingaat wat hier gebeurt. En dat is niet het eerste keer dat dat gebeurt. Maar je weet wel dat als die reflectiviteit 1% is, dat als we een intensiteit I erop laten vallen, dat gereflecteerde intensiteit, die is R maal I. Oftewel 0,01 maal I, oftewel 1% van de intensiteit wordt gereflecteerd. Stel nou dat ik even naïef denk, ja, maar dat zal dan ook wel voor het veld gelden. Dus dan neem ik dat veld E1 en de hoeveelheid veld die gereflecteerd wordt van die spiegel, dat is 1%. Dus dat is 0,01 maal de invallende intensiteit E1. Als ik dan ga uitrekenen, wat is dat in intensiteit? Nou, dan moet ik het veld E1 vermenigvuldigen met zijn complex gecorrigeerde, of ik moet het absolute waarde van dat veld in het kwadraat nemen. Laat ik nou eens aannemen dat die reflectiviteit 1% was. Dus dan heb ik 0,01 maal E1. Absolute waarde in het kwadraat is 0,0001 maal E1 in het kwadraat. E1 in het kwadraat was mijn invallende intensiteit. Dus die E1 in het kwadraat is gelijk aan I. Dus als ik mijn amplitude, als ik 1% neem van de amplitude, dat maar 1% van de amplitude wordt gereflecteerd door de spiegel, dan hou ik een intensiteit over die gereflecteerd wordt. Die is niet 1%, maar die is niet 1/100ste, maar die is 1/10.000ste van mijn invallende intensiteit. Je voelt al dat het niet goed gaat. Want ik weet... Sorry, ja? Ja, dus je weet dat dat niet goed gaat. Dus dat veld dat gereflecteerd wordt van die spiegel, dat is niet 1%. Dat is groter. Als ik een papier had, dan kon ik opschrijven hoe dat eruit zag. Ik mis hier even vreselijk een bord, dat begrijpen jullie.
Ja. Maar laten we aannemen nu dat die reflectiviteit van de spiegel voor de amplitude de wortel uit R is. Dan is die wortel uit R 0,1. Dus dan hou ik na de spiegel 0,1 maal E1 over. Als ik dat nu de absolute waarde in het kwadraat neem, wat krijg ik dan voor intensiteit? Dan krijg je 1% van E1 kwadraat. En dan heb je wat daar eigenlijk bij... Ja, ik kan nu niet zien, want die witte bal zit voor, maar dan krijg je I in feite zoals je hem net hebt opgeschreven. Ja, dus wat we mee te maken hebben is dat het veld is geen behouden grootheid. Het is niet zo dat als we de reflectiviteit van die spiegel nemen, dat de hoeveelheid veld die teruggereflecteerd wordt door de spiegel, dat gelijk is aan R maal het invallende veld. Die R geldt alleen maar voor de intensiteit. En voor het veld betekent dat de reflectiviteit van die spiegel beschreven wordt door de wortel uit R. Datzelfde geldt voor de bundelsplitter. Als we... hier naar de Michelson-interferometer gaan. En ik heb een veld E1 dat hier op de beamsplitter valt. En die beamsplitter is een 50-50 splitter. Wat is de amplitude van het veld in deze referentiearm? Die is toch hetzelfde? Die blijft hetzelfde, want R is 1. Nu is het de splitter hier, die splitst de intensiteit in tweeën. Dus de helft van de intensiteit gaat naar de referentiearm en de helft van de intensiteit gaat naar deze samplearm. Dus na deze beamsplitter, wat is de intensiteit in deze arm? 50%. 50%. Wat betekent dat voor de veldsterkte? Hoe groot is het veld in deze referentiearm na deze beamsplitter? Die is 2. De eerste gok is, die is de helft van de invallende. Gaat dat goed? Als de veldsterkte hier nu de helft is van wat we hier hadden. Dus hier hadden we E1. Intensiteit E1 maal E1. Dus E1 in het kwadraat. Dat is de intensiteit. Hier hebben we nu een half E1. Laten we eens aannemen dat die beamsplitter het veld in twee splitst. Wat voor intensiteit houden we dan over? Dan houden we een vierde E1 in het kwadraat over. Als intensiteit hier. Ja, dat is weer niet goed, want we hielden de helft over. De splitter hier splitste de intensiteit in tweeën. Maar bedoel je nu wat gereflecteerd wordt vanaf de spiegel? Of wat van de beamsplitter? Of alleen maar... referentiespiegel. Alleen het licht dat gereflecteerd wordt door deze beamsplitter. Ja, dat is juist. Hier... Want hij laat 50% door, 50% reflecteert hij. Dat zou... Voor de intensiteit. Ja. Wat betekent dat voor de veld, voor het veld hier? Met hoeveel is het? 1 gedeelte wortel 2. 1 gedeelte wortel 2, ja. Als de veldsterkte hier nu 1 gedeelte wortel 2 is, en we kwadrateren dat, dan houden we de helft, krijgen we de helft van de intensiteit hier. Dus die intensiteit die hier vertrekt en die in de detector hier aankomt, dan moeten we al die verliesfactoren gaan meenemen. Dus we hadden, even kijken, we begonnen met de spiegel hier en die had een reflectiecoëfficiënt van 0,01. Dat wil zeggen voor de intensiteit. Dus we laten die intensiteit hier vertrekken. We laten het veld E1 hier vertrekken. Hij gaat door deze beamsplitter in.
heen. Wat houden we aan veld over na deze beamsplitter? Dat nog steeds reist naar de spiegel. Dat is dan 1 gedeelte wortel 2. Heel goed, dus we houden 1 gedeelte wortel 2 over aan veldsterkte die hier naar de spiegel reist. Die spiegel reflecteert met een reflectiecoëfficiënt van R. Wat houden we na de reflectie van de spiegel over, dus het veld dat terugreist? Delen door 10 dan in plaats van 100? Ja, heel goed. Of eigenlijk, dat is het goede antwoord. Wat ik wil horen is dat je vermenigvuldigt met de wortel uit die reflectiecoëfficiënt. Dus de wortel uit 0,01. Dus als we dan... En nu valt die intensiteit op deze beamsplitter en wordt gereflecteerd naar de detector. Met hoeveel wordt het nu nog een keer verzwakt? Eén gedeelte wortel 2. Ook weer één gedeelte wortel 2. Dus wat haal je in totaal over aan veld E1 dat op weg gaat naar de detector? Een 20ste. 20%. Nee, 5. 5, ja. In formule uitgedrukt, dat veld E1, dat is gelijk aan de wortel uit R, maal 1 gedeelte wortel 2, eerste keer door de beamsplitter, maal 1 gedeelte wortel 2, dat is op de terugweg gereflecteerd worden aan de beamsplitter, en dat samen levert op een factor 1/2. En wat is de fase? Die wordt gegeven door padlengte van die arm L1. Omdat we die arm L1 heen en weer afleggen, staat daar een factor 2. En we vermenigvuldigen met K. K maal L is de fase die het licht heeft. En dan hebben we nog omega T, dat is de oscillatiefrequentie van het licht. Dus hier hebben we opgeschreven wat er aan veld E1 de detector bereikt. Nou kunnen we hetzelfde doen voor het veld E2, dat gereflecteerd wordt door de referentiespiegel. En wat was de reflectiecoëfficiënt voor de referentiespiegel? 1. Dus de wortel uit? 1 is 1. Dus voor dat veld E2 houden we nu over 1/2 maal het invallende veld E, dat door de bron wordt uitgezonden, maal e tot de macht i, en dan die faseterm is k maal 2 maal de lengte van die arm 2, L2. Nou, dan hadden we dat de intensiteit gegeven werd door 1/2 maal c maal e maal het veld in het kwadraat dat de detector bereikt. En dat veld dat de detector bereikt, dat is dat... veld E1 en E2, dus de intensiteit op de detector, E maal E ster, wordt gegeven door E1 plus E2. E1 is veld van de samplearm, E2 is het veld van de referentiearm, vermenigvuldigd met de complex geconjugeerd. En dat is deze tweede term. En dat is wat jullie dan verder moeten uitwerken. In de formule van E2 staat nog die hoofdletter E, maar in de formule van E1 staat die niet. Klopt dat? Zeg dat nog eens? In de formule van E2 staat wel nog de hoofdletter E van het elektrisch veld. En in die van E1 staat die niet. Ja, heel goed. Dat heb je heel goed opgemerkt. Dat is een fout van mij. Die hoort daar wel. Ja, ja, absoluut. Hier moet nog E staan. Ja. Ja. Oké, nou ja, dan dit product moet je gaan uitwerken.
dat levert dus dit product op. Als we dit ding uitvermenigvuldigen, krijgen we deze termen. En... Oh. Nou, ik maak het heel spannend voor jullie. Tada! Dus dit is dan de intensiteit die de detector bereikt. Dit is de intensiteit die terugkomt van de sample arm. Dat is deze term vermenigvuldigd met zijn complex gecorrigeerde. Wel, als die met zijn complex gecorrigeerde vermenigvuldigd wordt, dan valt deze term weg. Dus dan houden we een wortel r maal een half maal e over. Dus wortel r in het kwadraat is 0,01. 0,2 in het kwadraat is... Sorry, een half in het kwadraat is 1/4. Maal het veld e in het kwadraat. En als we dan naar e2 kijken. Vermenigvuldigd met zijn complex geconjugeerde. Levert 1/4 maal het invallende veld e in het kwadraat. En dan krijgen we de interferentieterm. Dat zijn deze twee termen. Dus die interferentietermen, dat is het product van deze met complex gecorrigeerde deze. En wat houden we daarover? Dat is dan 0,1 gedeeld door 4 maal invallend veld uit de bron in het kwadraat. En nu houden we wel een faseterm over. Die i omega t die valt weg tegen de i omega t van de complex gecorrigeerde. En we houden over k maal 2 L1 min 2 L2, oftewel padlengteverschil tussen arm 1 en arm 2. En voor de tweede term, deze hier, houden we dan deze faseterm over. En als jullie goed kijken, zie je dat die tegengesteld zijn aan elkaar. Ik en min ik, dus deze twee... En die weer samen te nemen in een cosinus. Daarmee wordt dus die intensiteit die de detector bereikt, gegeven door intensiteit van de sample arm, intensiteit van de referentiearm en de interferentieterm. Daar moet staan... Even kijken hoor, 0,1. Hè? Hier moet nog een komma tussen. Dit is 0,1 gedeeld door 2. Dus hoe groot is die interferentieterm? In verhouding tot, zeg maar, de constante achtergrond. Wat is, als je naar deze formule nu kijkt, wat is de amplitude van de interferentie? Dus ik heb een constante achtergrond en dat is de intensiteit die de detector meet. En daarbovenop zie ik een interferentiepatroontje als de sample en referentiearm even lang zijn. Hoe groot is de amplitude van dat interferentiepatroontje? Kunnen jullie deze slide zien? Ja. Moet daar een punt of een komma tussen die 0,1 staan? 0,1? Ja, daar moet hier een komma staan. Oké, okay, dus dat is 0,1. Ja. Maar dat deel zou toch je amplitude zijn, die 0,1 gedeeld door 2 maal e kwadraat?
Nee, dat is de intensiteit geworden. Want we hebben hier, we gingen uitrekenen wat de intensiteit op de detector was. En die intensiteit werd gegeven door het veld op de detector maal het complex gecorrigeerde. Dus dit is nu de intensiteit op de detector. En die hebben we hier uitgeschreven in de velden die terugkomen van respectievelijk de sample en de referentiearm. Dit is het totale veld dat de detector bereikt. En om de intensiteit te weten, vermenigvuldigen we dat met de complexe gecorrigeerde. En die termen werken we uit. Dus wat we hier nu hebben staan, is de intensiteit die de detector bereikt. Dus hier hebben we nu die intensiteit staan. Dan hebben we twee termen, deze term en deze term. We zijn onafhankelijk van de padlengteverschil tussen de twee armen. En dat komt omdat dit gewoon de intensiteit van de referentiearm met zichzelf is. En dit is de intensiteit van de samplearm met zichzelf. En deze term is de interferentie tussen referentie en samplearm. En dit is het oscillerende deel dat afhangt van het padlengteverschil tussen sample en referentiearm. Dus als we terugkijken naar hoe ziet dat signaal er ook alweer uit? Als we naar dit plaatje kijken, dan hebben we een achtergrond. Dit is het licht dat altijd gemeten wordt door de detector. En alleen als die armen gelijk zijn in lengte, krijgen we het interferentiepatroon. Dus dit stuk, is gelijk aan deze twee termen hier. Referentiearm intensiteit en samplearm intensiteit. En dan het interferentiegedeelte. Dit stuk hier. Het oscillerende deel wordt gegeven door dit stuk. En nu is de vraag, hoe groot is de amplitude van dat interferentiegedeelte? Hier, wat staat hier? In intensiteit. In intensiteit. Wat is de amplitude van dit stuk? Is dat er niet 1? Ja, er moet een komma staan. 0,1. Nee, ik dacht omdat je 0,1 gedeeld door 2 maal E-veld, E-kwadraat, dat is je intensiteit. En dan je cosinus 2k delta L, dat is dan je functie. En omdat er dan niks meer voor staat, dacht ik, dan zal je amplitude dan maar 1 zijn. Ah, oké, ik begrijp wat je bedoelt. Nee, waar ik naartoe wil, is dat die amplitude van dat oscillerende stuk, van die cosinus, is 0,1 gedeeld door 2. Dus dat is eigenlijk 0,05. Oké. En als ik dan kijk naar de amplitude van dat DC-stuk, die achtergrond, die wordt hier gegeven, hoe groot is die? Bij de eerste is het dan 0,0025. En bij de andere is het een vierde, dus 0,25. Ja, dus deze is veel groter dan deze. Ja. Dus laten we nou even deze nemen. Hier staat. Die is het grootste van alle. Ja. Hier staat een kwart e kwadraat en hier staat 0,0, ja, een twintigste. Hoe groot is nou die amplitude in verhouding van dat oscillerende deel in verhouding tot die achtergrond? Die is van het grootste achtergrondgeluid is dat een verhouding van 1 op 5. Eén de achtergrond op is 5 keer groter dan je signaal. 5, volgens mij is het.
0,05 gedeeld door 0,25. Hoeveel is dat? Ik dacht 5. Maar ik zal het nog even met de rekenmachine doen. Misschien heb jij gelijk. Ik, ja, je hebt gelijk. Het is 1/5. Oké. Dus wat betekent dat? Dat betekent dus dat we een achtergrond hebben en dat we daar een oscillatie op hebben, 1/5 van de achtergrond, of met andere woorden 20%. Die amplitude van die interferentiepatroon is 20% van de achtergrond. Kun je me zien of niet? Kun je die, mijn handen ja, zien? Ja, ik kan je zien. Oh, op mijn, ja, oké. Okay. Dat is, verbaast dat je? Vind je dat niet erg groot? Ja, ik zou bijna zeggen dat ik mijn signaal niet boven mijn ruis uit zie komen. Zeg maar op mijn achtergrond. Ja, ja, oké, okay, op die manier. Maar ik vind, je meet een oscillatie die is 1/5 van de amplitude van de achtergrond. Nou, dat vind ik fors. Dat vind ik een grote amplitude. Zeker als je gaat kijken naar hoe groot was nou de reflectiviteit van die sample arm. Hoeveel intensiteit werd daar teruggereflecteerd? Van je sample arm werd 1/100 teruggereflecteerd. Ja. Ja. Dus er komt maar 1% terug van je sample arm. En als je gaat kijken naar wat dat betekent voor je interferentiesignaal, dan wordt dat 1/5 van je totale achtergrond. Ja, niet dus dan 1%. Zou dat eigenlijk 20 keer versterkt zijn. Ja, het is veel groter dan je verwacht. Veel groter dan je verwacht. En dat is het bijzondere aan die interferentieterm. Dat komt omdat die 1% die terugkomt van de sample arm, die wordt gemixt met je referentiearm. En daardoor wordt die amplitude van die interferentie veel groter dan je naïef, intuïtief zou verwachten. En je krijgt 1% terug van je sample arm, maar de amplitude van je interferentieterm, die is 1/5 van je achtergrond. Nou, bij mij leidt dat tot verwondering. Nu snap ik ook meteen je vraag toen je vroeg als het signaal zoveel kleiner was dan je ruis. Want je verhoogt dan je referentiesignaal en dat is eigenlijk wat je hier dan doet. Hier is je referentiesignaal ook vele malen hoger dan je samplesignaal. Ja, precies. Wow. En dat leidt tot een versterking van die interferentiepatroon. En dit is ook de reden waarom OCT zo gevoelig is. Omdat je krijgt weliswaar ontzettend weinig licht terug van je sample. Een duizendste maar, of een tienduizendste van de hoeveelheid licht die op je sample valt. Echt een minieme hoeveelheid. Maar omdat je het laat interfereren met de referentiearm, die veel sterker is, wordt het ineens toch een meetbaar signaal. Nou, dit is iets, dat kan niet met convocale microscopie. Dit is echt iets dat alleen maar met interferentie kunt bereiken. En daarom, als je dan teruggaat naar de naam, hoe heet die techniek? Ook alweer optical coherence tomography. Dus tomografie, afbeeldingen maken, gebaseerd op optische coherentie. Het feit dat we interferentie krijgen tussen sample en referentiearm. En het is die interferentie en die versterking door het mixen met de licht van de referentiearm die het mogelijk maakt om deze signalen te meten. Oké, volgens mij was dit 1a van de vraag. Toch? Ja. Ik wou eigenlijk nog een stukje college doen. Ik wil nog een heel fundamenteel, dus ik ga ervan uit, dit zijn de grote pijnpunten in deze opgave die ik hier behandeld heb. Ik ga ervan uit dat met deze oplossing, en als je dat hebt kunnen volgen, dat je daarmee ook de andere onderdelen van de vraag kunt beantwoorden. Waar ik naartoe wou aan het einde van het stuk dat ik daarnet behandelde, en dat ik eigenlijk ook in deze opgave behandeld word, is: je kunt die referentiearm sterker maken en daarmee wordt die amplitude van je interferentie groter en groter. En
dan kan je zeggen van ja, dan wil ik eigenlijk een ongelooflijk, een oneindig sterke power van mijn referentiearm hebben. Want dan wordt mijn amplitude van die interferentie meetbaarder en meetbaarder. Nou, en ik ga het niet meer kwantitatief behandelen, maar ik ga jullie toch nog iets vertellen over wat er nou aan ruis van een stroom van licht komt. En dat heeft te maken met het deeltjeskarakter van licht. Dus we weten allemaal, hè, we hebben het duale karakter. Is een lichtbundel een deel, een stroom van deeltjes, of is het een golf? En voor alle interferentieverschijnselen behandelen we licht als een golf. Maar Einstein heeft het laten zien dat voor het fotoelektrisch effect, dat we dat alleen maar kunnen verklaren als we licht behandelen als een stroom van deeltjes met een bepaalde energie. En het beroemde experiment is dat je kalium neemt en daar laat je licht op vallen. En dan blijkt dat alleen als het licht, de golflengte van het licht kort genoeg is, kan het elektronen vrijmaken uit dat kalium. Dus als je 700 nanometer licht op dat kalium laat vallen, dan gebeurt er helemaal niks. Laat je 550 nanometer op licht vallen op dat kalium, dat is 2,25 elektronvolt, dan komt daar een elektron uit, die wordt losgeslagen en die reist met een bepaalde snelheid weg uit van het metaal. En als je een kortere golflengte neemt, 400 nanometer, dan komt er een elektron uit met een nog grotere snelheid. Dus je zou zeggen, als die fotonen, als dat licht onvoldoende energie heeft om een elektron vrij te maken, waarom verhoog je dan niet de intensiteit? Misschien lukt het dan wel. Nou, dat bleek niet het geval te zijn. Ongeacht de intensiteit die je op het kalium liet vallen, bij 700 nanometer gebeurde er niets. En daarmee werd dat idee bevestigd dat je foton licht als een stroom van deeltjes moet beschrijven, waar elk foton een bepaalde energie heeft. En als die energie te klein is om dat elektron vrij te maken uit het kalium, ja, dan gebeurt er niks. Ook al laat je er 100.000 fotonen opvallen, elk individueel foton heeft onvoldoende energie om dat elektron vrij te maken. En alleen als je die threshold bereikt, dan lukt dat wel. Dus voor dat fotoelektrisch effect heb je echt dat deeltjeskarakter van licht nodig. Daar kom je niet weg met het beschrijven van licht als een golf, als een elektromagnetische golf. Nou, en datzelfde gebeurt eigenlijk op het moment dat we naar een fotodetector gaan. Hè? Dus we kunnen die lichtbron nemen en dat is een stroom van fotonen en die valt op een fotodetector. En bij die fotodetector wordt dat een stroom van elektronen. Die fotonen maken elektronen vrij, dus je genereert een stroom van elektronen. En wat is het probleem met die stroom van elektronen? Die stroom van elektronen is niet constant. Als we goed kijken en we zouden dit ophakken in korte intervallen en we gaan tellen hoeveel elektronen daar dan in zitten, dan is dat aantal niet constant. Dus als ik puur kijk naar die stroom van elektronen, en ik zou dat heel nauwkeurig meten, dan meet ik daar een fluctuatie op. Een hele kleine fluctuatie op de stroom. En die fluctuatie die noemen we shot noise. En die heeft dus te maken met dat deeltjeskarakter van het licht en van de elektronen. Het zijn deeltjes. En er komt wel of niet een deeltje langs en dat zorgt voor fluctuaties in deze stroom. En als je naar engineering handboeken gaat, dan kun je vinden hoe groot die shot noise is. Daar is een uitdrukking voor, maar het gaat hier even om het principe dat die shot noise bestaat. En ik wil daar nog één voorbeeld van geven. Dat is hier, hè, hoe groot is die ruis dan op zo'n stroom van fotonen? Laten we hier zo'n stroom nemen en die heb ik opgehakt in gelijke tijdsintervallen delta t. Ik heb hier aangegeven hoeveel elektronen er telkens zitten, of in dit geval fotonen, het maakt niet zoveel uit, fotonen of elektronen. Het gaat om het deeltjeskarakter. Hier staat het aantal fotonen dat we dan meten in telkens in die intervallen. En we kunnen het gemiddelde uitrekenen. Het gemiddelde over al deze tijdsintervallen is 4 elektronen of 4 fotonen per tijdsinterval. Als we de variantie willen uitrekenen, dan rekenen we het aantal uit binnen, dat is hier i,
het aantal binnen een tijdsinterval gedeeld door het min het gemiddelde en dat in het kwadraat. Dat heet de variantie, of delta n in het kwadraat. Als we dat gaan uitrekenen voor deze stroom, hè, dan zouden we in dit geval 7 min 4 is 3, in het kwadraat is 9. Voor deze krijgen we 0, voor deze krijgen we ook weer 9. Voor deze krijgen we 6 min 4 is 2, in het kwadraat is 4 en zo verder. En als we dat uitrekenen, dan krijgen we eruit dat die variantie gelijk is aan 4. En die variantie, die delta n in het kwadraat, is gelijk aan het gemiddeld aantal fotonen of elektronen. Dus we noemen dat nu hier dat de noise, de ruis, dat is die fluctuatie, die is gelijk aan, die variantie van de ruis is gelijk aan het gemiddelde. En dit is een term die noemen we shot noise. En wat is hier nou belangrijk aan? Dat is dat als we met een detector gaan meten, we meten hier met een fotodetector de interferentie tussen sample en referentiearm, dan is dat signaal niet ruisvrij. Wat we hier meten is een signaal dat heeft een inherente ruis, dat is die shot noise waar ik het net over had. En dat betekent dus dat als we naar die interferentiepatroontjes willen kijken, die komen door de interferentie van sample en referentiearm, de amplitude van die interferentieterm die moet groter zijn dan die ruis, die shot noise die gegenereerd wordt door de stroom van fotonen van de detector. Nou, waarom is dat belangrijk? We willen naar een situatie waar we shot noise gelimiteerd zijn. Dat wil zeggen dat de ruis in ons systeem, puur de limiterende ruis in ons systeem, gegeven wordt door de ruis van die stroomelektronen. Want we kunnen niet beter dan dat. Als we die kwantumruis, die ruis veroorzaakt door het deeltjeskarakter van licht, is onontkoombaar. We kunnen niet beter dan dat. Dus als we een systeem bouwen waar dat de limiterende ruis is, dan hebben we het beste wat we konden bereiken. Dat heet shot noise gelimiteerde detectie. Oké. Ik heb hier een video. Ik ben heel benieuwd hoe die gaat overkomen bij jullie. Hij beweegt nog niet. Even kijken hoor. Ja. Hey, ik heb een vraag. Oké, zo de vraag was nog terugkerend op deze stroomelektronen. Waarom is die niet constant? Waarom is die niet constant? Het blijkt dat die niet constant is. Dus je kunt die fluctuaties gaan meten. En dan blijkt dus dat in elk tijdsinterval je niet hetzelfde aantal elektronen meet of aantal fotonen dat aankomt op de detector. Dus het is dat deeltjeskarakter dat zorgt voor die fluctuaties. En dan is het zo dat het niet een netjes, een georganiseerde stroom van fotonen zijn die allemaal netjes in de rij lopen, waarbij elke tijdsinterval precies dezelfde hoeveelheid elektronen zitten. Als je dat gaat meten, dan blijkt dat fluctueert. Dat in elk interval blijkt een ander aantal elektronen te zitten, of fotonen, en dat correspondeert als je dat gaat uitrekenen met deze uitdrukking. Dus dat je een ruis krijgt, een fluctuatie waarvan de variantie gelijk is aan het gemiddelde. Dat is een fundamenteel gegeven. Ik hoop dat je dat kunt accepteren.
Oké, ik ging kijken of ik deze video kon laten zien aan jullie. Media not found, oei. HV606. HV606. Ja, oké, hij doet het. So, waar we nu naar kijken is een OCT die gemaakt is in het menselijk oog. Dus dat betekent dat we een bundeltje laten we in een rondje rond de oogzenuw gaan. Dus dit is een camerabeeld die filmt de achterkant van het oog door de pupil heen. En wat we hier zien is, even kijken hoor, dan moet ik de marker weer aanzetten. Dit rondje hier, dit is de oogzenuw. Dit is de locatie in het oog waar alle zenuwen van het oog verlaten en naar de hersenen gaan. En dit puntje dat je hier langzaam ziet rondlopen, dat is onze OCT-bundel die een rondje maakt rond die optic nerve. En telkens als het rondje af is, dan laat dit scherm een OCT-beeld, een dwarsdoorsnede van de retina zien over het rondje dat we net hebben gemaakt. En wat zijn dan de dingen die je kunt zien? Deze donkere laag, de bovenste laag, dat is de zenuwlaag. We zien hier locaties waar het licht verzwakt wordt. Hè. We zien hier dat we schaduwen krijgen. Dat komt omdat het licht geabsorbeerd wordt door bloedvaten die hier liggen. Hier ligt een bloedvat. Hier ligt een bloedvat en zo verder. Dit zijn verbindende lagen en dan deze laag hier. Dit zijn de fotoreceptoren, die hele dunne laag. En de laag die daar onderzoekt, deze hier, is de RPE, retinal pigment epithelium. Maar we zien dat we een hele mooie dwarsdoorsnede van de lagen van het oog kunnen zien. Tegelijkertijd zien we dat het niet snel gaat. Het kost ongeveer 6 seconden om één zo'n beeld op te nemen. En dit zijn 12 cirkels, dus die hebben in totaal 72 seconden heeft dat gekost. En het is echt heel moeilijk om je oog voor 12 seconden, voor 72 seconden open te houden. 12 seconden wil nog wel lukken. Kijk, hier zien we een knipper van het oog. Het oog wordt even gesloten, daarom hebben we geen beeld van de retina op dat punt. Het is heel moeilijk om je ogen open te houden zonder te knipperen. Dus deze techniek is natuurlijk echt heel mooi. Dit is de enige manier. Je kunt ook niet er is geen andere manier om een dwarsdoorsnede van de retina te maken in vivo. Maar het is niet snel. Het kost 6 seconden per plaatje. En dat was echt datgene wat de techniek tegenhield om breed gebruikt te worden in de oogheelkunde. Wat ik jullie wil laten zien is een alternatieve methode om de OCT te doen. Niet gebaseerd op het bewegen van een sample arm, met een spiegel in een sample arm, maar met gebruik maken van een spectrometer. Dus we gaan hier naar de spectraal domein OCT. Dus het probleem is hè, dat als je dit voor diagnostische redenen wilt gebruiken, dat je gewoon dat het sneller moet. Nou, wat ik hier laat zien is twee verschillende manieren om dat OCT-signaal te meten. Dit is de opstelling die ik jullie heb laten zien, hè, wat Fujimoto in 1991 voor het eerst heeft laten zien. Een OCT-systeem waarbij je de referentiearm in lengte verandert. In 1995 had Verger, een Oostenrijker, een alternatief idee. Hij zei van, nou weet je wat, ik bouw dezelfde interferometer, maar ik neem een spiegel in mijn referentiearm en die zet ik gewoon vast.
En in plaats daarvan zet ik een spectrometer in mijn detectiearm. Dus we hebben hier in die detectiearm komt een gecollimeerde bundel, die valt op een tralie. Die tralie splitst elke kleur in een verschillende richting. En vervolgens met een lens wordt elke kleur afgebeeld op een CCD-array. Dit is een array van, laten we zeggen, 1000 elementen. Elke element is een fotodetector. En we laten elke kleur vallen op zijn eigen detectorelement. Dus we meten nu spectraal opgelost. Dus wat betekent dat als we gaan kijken naar die spectrometer? Licht valt op die lens, wordt gecollimeerd. We laten het op een tralie vallen. Dit is een transmissietralie. Elke kleur wordt in een verschillende richting afgebroken. Hè. Dus het rood wordt iets meer afgebroken dan het blauw, omdat de golflengte van het rood groter is. En dan gefocuseerd op een individueel element van deze detector array. Dus we kunnen naar die detector array gaan kijken. En wat is dan het signaal dat we daarop zien? We zien hier langs de horizontale as de golfvector staan. 2 pi gedeeld door lambda, of in andere woorden, hier staat eigenlijk gewoon de golflengte. En langs de verticale as staat de intensiteit die gemeten wordt. En dit is het signaal dat we zien als functie van de golflengte voor een opstelling waarbij we zowel een referentiearmspiegel hebben als een samplearmspiegel. Dus in plaats van een sample hebben we een spiegel neergezet. En wat je hier ziet is een heel sterk patroon van constructieve en destructieve interferentie. En we zien dat als een functie van golflengte. Dus laten we zeggen, als ik deze piek hier neem voor één bepaalde golflengte, dat ik hier een piek heb. Wat betekent dat voor het padlengteverschil tussen de referentie en de samplearm? Dat is een vraag voor jullie. Is een veelvoud van pi? Een veelvoud van pi, ja, heel goed. Dus een... dus het betekent dat die, het betekent dat het padlengteverschil een heel aantal malen golflengte is. En als ik nou één piek verder ga, wat gebeurt er op die golflengte? Wie gaf de vorige keer dat goede antwoord? Ik durf niet meer. Waarom niet? Je had het goed. Dus je had voor een van deze pieken, even kijken, kan ik het uitvergroten. We kunnen eens een piek nemen hier en voor die golflengte is het padlengteverschil precies een geheel aantal maal de golflengte. Dus laten we zeggen n. Padlengteverschil is n maal lambda. Lambda 1. We hebben hier nu een andere golflengte. Eén piek verder. Wat denk je dat het padlengteverschil is tussen referentie en samplearm voor deze piek? Ook n maal de golflengte? Ook n maal de golflengte. Nou ja, maar dan de n. Een m, ja, heel goed. En wat denk je dat de relatie is tussen n en m? Plus 1. Plus 1. Ja, precies. Plus 1 of min 1. Heel goed. Dus je voelt al aan dat die pieken hier, en vooral die afstand tussen die pieken, die zullen iets vertellen over wat dat padlengteverschil precies is. Want voor één piek is het n maal golflengte 1. Voor de volgende piek is het n plus 1 maal golflengte 2. En voor deze is het n plus 3 maal golflengte 3 en zo verder. Nou, we kunnen dat signaal ook gaan opschrijven als een... we kunnen ook gewoon gaan opschrijven hoe dat signaal eruit ziet. Dus de intensiteit die we meten op de detector
als functie van k, als functie van golflengte, want we meten de intensiteit opgelost, spectraal opgelost, als een functie van k, die is de referentie arm power op golflengte k, die is de sample arm power op golflengte k, en deze term hier in het midden, de interferentie tussen die sample en referentiearm. Nou, wat is de amplitude daarvan? Dat is de wortel uit de intensiteit van de samplearm maal de intensiteit uit de referentiearm, hè, dus het hele sting naar de wortel, en een term die hier oscilleert met cosinus k maal zn. Zn was het padlengteverschil, k is 2pi gedeeld door lambda, dus hier staat eigenlijk 2pi maal padlengteverschil gedeeld door de golflengte. Ja, en als dat een heel getal is, padlengteverschil gedeeld door golflengte, dan staat hier een integer, dan staat er 2pi maal 1, 2, 3, 4, whatever, dan staat hier een cosinus van iets dat is 1. Ja, dus dit geeft dan die pieken. En alpha n hier is de reflectiviteit van de structuur die ligt op diepte zn. Dus we hebben hier een uitdrukking gevonden voor die intensiteit. Wat hier staat is eigenlijk wat we hier zien in dit spectrum. We zien als functie van k een oscillerend signaal. En dat is gewoon deze cosinus die we hier hebben staan. En wat gebeurt er nou? Ik ga even terug naar mijn presentatiemode. Wat gebeurt er nou als ik een Fourier-transformatie doe van dit signaal hier? Die kan ik uitvoeren, dan krijg ik deze uitdrukking, maar ik kan ook fysiek laten zien wat er gebeurt als ik een Fourier-transformatie maak van dit signaal. En wat zie ik dan? Ik zie een piek rond nul. Dat is de lage frequentie, dat is eigenlijk de omhullende van deze functie. En ik zie een piek hier, die correspondeert met die oscillerende frequentie hier onder het signaal. En die oscillerende frequentie, waar jullie al het gevoel van hadden, daar zit waarschijnlijk de informatie van de diepte in. Die piek ligt op een diepte van 230 micron op deze as. En dat klopt ook, dat was het padlengteverschil tussen die sample en de referentiearm. Dus we hebben nu een meettechniek, waarbij we in plaats van een spiegel heen en weer bewegen en met een enkele detector het signaal opmeten, hebben we een opstelling genomen waarbij we de spiegel vast laten staan, maar in de detectiearm hebben we een spectrometer neergezet. En ik heb laten zien dat met zo'n spectrometer in de detectiearm we een signaal krijgen dat oscilleert, waarbij die oscillatie hier komt door de interferentie van sample en referentiearm. En dat als ik een Fourier-transformatie uitvoer op dat signaal, als ik dat signaal wat ik op de spectrometer meet, als ik daar een Fourier-transformatie op uitvoer, dat ik mijn oorspronkelijke diepteprofiel terugkrijg. Dat ik hier nu een signaal krijg voor de locatie van de spiegel. Dus ik heb nu hetzelfde bereikt met een bewegende spiegel, alleen in dit geval heb ik een spectrometer. Nou, dit is een animatie die dat nog eens laat zien. Hier is een lichtbron. Hier is mijn referentiearm. Dit is mijn spiegel in mijn samplearm. Die gaat straks bewegen. En dit is mijn spectrometer. En wat zien we dat? Oké, ik kan de media weer niet vinden. Ik ga even opnieuw dit filmpje laden. Normal SDOCT. Oké, dus ik zeg hem nog even stop. Dus
wat dit raampje laat zien. Oh, weer even mijn pointer aan. Wat dit raampje laat zien, is het signaal dat mijn spectrometer meet. Dus mijn spectrometersignaal staat in dit raampje. En de Fourier-transformatie van dit signaal staat in het raampje erboven. Dus in dit signaal zie je het spectrum, de Fourier-transformatie van het signaal op de spectrometer. En als ik dan de video laat lopen. Hier zie je de spiegel. Hier zie je het interferentiepatroon op de spectrometer. En hier zie je de Fourier-transformatie. En wat dan opvalt als je die Fourier-transformatie bekijkt, is dat we de positie van de spiegel krijgen, maar ook een spiegelterm. En dat we dus eigenlijk maar de helft van het beeld kunnen gebruiken. Hè? Want als we naar die Fourier-transformatie kijken, dan krijgen we een spiegelbeeld. En dit is de consequentie van het feit als je een Fourier-transformatie van een reëel signaal doet, dat je zowel een piek krijgt voor de positieve en de negatieve frequentie. Maar wat we hebben bereikt is dat we ook op deze manier een beeld kunnen maken van een OCT-beeld kunnen maken. En dit noemen we dan spectraal opgeloste OCT of SD-OCT. Nou, wat is de consequentie daarvan? Even kijken. Ik ga het stukje over signaalruis overslaan. Maar ik ga hier. Even kijken. Ik neem aan dat deze het ook niet doet. Ga je vraag zo beantwoorden. Ik hoop dat dit de goede is. Ik ben heel benieuwd. Ja. Oké, dus dit is nu een beeld van het netvlies opgenomen met die spectraal domeintechniek. En wat je hier ziet is een opname die afspeelt en die ook opgenomen is met een snelheid van ongeveer 30 frames per seconde. En dus het bijzondere is dat je eigenlijk dezelfde informatie kunt krijgen, alleen je hebt nu een techniek gebruikt die veel gevoeliger is. Je kunt nu dezelfde informatie binnenhalen en op een snelheid die pakweg 100 tot 1000 keer hoger is dan je hiervoor kan doen. En om daar een idee van te krijgen, wat betekent dat? Als ik een normale foto neem, ik zet even het filmpje stil, want ik word nerveus van. Oh, jullie krijgen het filmpje niet eens goed te zien. Oké, nee, je moet me maar even geloven. Maar het idee is als volgt. Als ik een foto wil maken van een bloem, dan kan ik een hele lange sluitertijd nemen. En doordat ik een lange sluitertijd neem, krijg ik heel veel fotonen en krijg ik een hele mooie, ruisarme foto. Maar als ik dan een raceauto wil fotograferen, dan moet ik een kortere sluitertijd nemen. Want die auto beweegt heel snel en ik moet hem eigenlijk bevriezen in de tijd. Dus ik ga die sluitertijd verkorten. Dat betekent dat de hoeveelheid licht die op mijn film zal vallen veel kleiner is. En daardoor neemt de ruis toe in die foto. Dus die hoeveelheid fotonen die je meet is direct gerelateerd aan de hoeveelheid ruis, de kwaliteit van de foto. Hoe sneller je meet, hoe minder fotonen, hoe meer ruis.
Dus ook de verwachting is in zo'n OCT-systeem, dat als je in plaats van één beeld per 6 seconden naar 30 frames per seconde zal gaan, dat de kwaliteit van dat beeld enorm zal afnemen. Het zou eigenlijk moeten afnemen met een factor 100 tot 1000. En dat blijkt niet het geval te zijn, want dat videofilmpje dat ik jullie hiervoor liet zien, dat is van dezelfde kwaliteit als dat filmpje dat ik liet zien waarbij je heel traag mat. En de reden daarvoor is dat die spectraal domeintechniek, die methode waarbij je een spectrometer gebruikt in plaats van een bewegende spiegel, die verlaagt op een fundamentele niveau de hoeveelheid ruis in je meting. Nou, het voert wat ver in dit college, bovendien is het al over 5 om dat precies uit te leggen. Maar ik heb het nu experimenteel aan jullie laten zien, dus ik hoop dat je accepteert dat dat ook inderdaad het geval is. Ik heb nog een aantal video's. Ik heb hier nog een filmpje, even kijken of die het wil doen. Nee, even kijken. Move 1, oké. Okay. Mof 1. Deze. Wat zien we hier? We zien hier een foto van de achterkant van het oog. Dit is weer de optic nerve head. Dit is, we hebben een oppervlakte scan gemaakt van de achterkant van het oog. En zoals ik al eerder liet zien, kun je daar een C-scan uit maken. Dat is alsof je de achterkant gefotografeerd hebt. Dit is de OCT-informatie. En dan binnen dat ding kun je hier een witte lijn zien. En die witte lijn die geeft aan op welke locatie je een dwarsdoorsnede van het oog hebt genomen. En dan op deze plek zie je de dwarsdoorsnede van het oog. Dus je ziet hier op deze locatie, even kijken. Oh, jullie kunnen hem. Kun je mijn muis zien? Nee. Laserpointer. Is die wel te zien? Ja. Dus deze locatie waarmee jullie de laserpointer nu ziet, is de optic nerve head. En die komt nu in beeld. Dit is, zeg maar, die locatie waar je een enorme dip ziet. En als we dan de muis hier naartoe verplaatsen. Ik wacht even tot hij daar ook is. Nog ietsje verder. Hier. Zeg maar waar je de laserpointer nu ziet staan. En dan op een bepaald moment in de scan zie je een soort van dip in het signaal. Hier. En dat is de locatie waar je de fovea hebt. En dat is de plek waar je de hoogste dichtheid van fotoreceptoren hebt. En waar je zeg maar het één op één beeld hebt van een één op één verbinding hebt tussen elke fotoreceptor en een zenuw. Als je naar de periferie van het oog gaat, dan heb je heel veel fotoreceptoren die aan één zenuw verbinden. Nou, dat betekent wel dat je niet echt een scherp beeld kunt hebben. Maar alleen in de fovea, in dat een klein gebiedje van het oog, heeft elke fotoreceptor zijn individuele zenuw die naar het oog gaat. En daarmee haal je die hoge resolutie van het oog. Dat is het gebiedje waarmee je gezichten herkent, waarmee je leest, waarmee je televisie kijkt. Zeg maar, dat is het, daarmee zie je scherp. En om jullie een idee te geven van hoe groot is dat gebiedje dan. Een fotoreceptor is ongeveer 3 micron in diameter. En dat is het totale stukje waar je die 1 op 1 verbinding tussen receptoren en zenuwen hebt, is ongeveer 300 micron in diameter. Dat wil zeggen, dat is 1 derde millimeter. 1 derde millimeter, nou, hoeveel is dat? Dat is echt helemaal niks. Is de grootte van dat gebiedje. En ik denk dat het daarmee het belangrijkste stukje weefsel van je lichaam is. Zonder die 300 micron of 1 derde millimeter, bij 1 derde millimeter zouden we echt niet zo kunnen functioneren zoals we
op het moment functioneren. Oké. Hierbij zeg maar, wou ik het afsluiten. Volgende week gaan we verder met... ik wil jullie nog wat klinische dingen laten zien. Hoe kun je dan wat voor oogziekte kun je in beeld brengen daarmee? En dan wil ik ook over Doppler en polarisatie gaan praten. Huiswerk voor jullie is het afmaken van opgave 1 en opgave 2 en 3, die ook op Canvas zijn neergezet. Dus ik wil graag dat jullie die opgave maken en dan zullen we de antwoorden van opgave 2 en 3 ook volgende week behandelen tijdens het college. Of ik denk zelfs dat ik jullie opgave 2 en 3 laat maken, maar maak in ieder geval wel als huiswerk opgave 1 af. Oké. Jullie nog vragen? Ik heb nog een vraag. Heb je geen last van dat licht misschien heen en weer kaatst tussen twee lagen en dan pas in je detector terechtkomt? Ja, dat is inderdaad een bron van artefacten. Dus dat zou inderdaad een probleem veroorzaken. Over het algemeen is die reflectiviteit laag in het weefsel. Dus laten we zeggen dat je... als je één keer heen en weer wilt gaan. Hè, dus je wordt verstrooid op een bepaalde diepte. Je reist terug, maar daar word je opnieuw verstrooid. Je gaat weer naar beneden. En vervolgens word je weer kaatsen, ga je terug. Dus in plaats van één keer verstrooien, heb je drie verstrooiingen nodig om terug te komen bij de detector. Ja. Als je dan aanneemt dat elke verstrooiing, laten we zeggen, 1% is. Nou, eigenlijk, je weet al dat het veel minder is dan 1%. Maar neem even 1% aan. Dan doe je drie keer 1%. Dan zit je al op een 100ste, 10.000ste. En dan zit je al op 1 miljoenste. Dus iets wat drie keer reflecteert, heeft een intensiteit die is 1 miljoenste. Terwijl een directe reflectie ongeveer 100ste is. Dus daarmee is iets wat heen en weer bounced in dat weefsel is zoveel zwakker geworden dat je het niet meer ziet. Ja, oké. Wat soms gebeurt, is dat als je een hele sterke reflectie hebt, en dat kan bijvoorbeeld in dat oog gebeuren. Even kijken, kunnen jullie mijn scherm nog zien of niet? Ja. Oké, dit is die video, hè? Even kijken. Oké, dit is geen goed voorbeeld. Soms in de fovea, even kijken of ik hem daar stil kan zetten. Ja, soms krijg je in dit punt, kunnen jullie zien waar mijn pointer is? Ja. Kan je een hele sterke reflectie krijgen, omdat het een soort van gekromde spiegel is, die dan het licht echt perfect terugkaatst. En dan kan je die echo's wel zien, want dan is die intensiteit die hier één keer terug verstrooit, die is zo sterk, dat dan leidt tot interferentie met diepere lagen. Maar het is een goede vraag, dankjewel. Je hebt er dus eigenlijk in zeer uitzonderlijke gevallen alleen last van. Precies, ja. Ja. Oké, bedankt. Fijn weekend. Ja, dankjewel, jullie ook. Lang weekend zelfs. Nog meer vragen? Zo niet, dan wil ik het afsluiten.